Ik maak muziek om, nou ja, eigenlijk gewoon een soort van jeugdliefde is. Dus op dezelfde manier dat mensen heel vroeg zijn begonnen met voetballen of misschien ja, ballet, tekenen, is muziek dat voor mij geweest. Dus de andere kinderen sporten heel leuk vonden en musicals of weet ik het, vond ik muziek heel leuk en gewoon over het algemeen creatief bezig zijn. Ik was geen wonderkind of zo, ik was niet heel muzikaal ja, gifted of zo, dat nog steeds niet. Maar ook gewoon muziekles gehad op school en dan merk je wel van, oh, iedereen vindt het eng om wat te doen voor de klas of voor een groep. En, nou, dat had ik nooit. Als er werd gevraagd wie willen optreden op het schoolfeest of tijdens een kermis of noem het maar op, dan was ik wel altijd met misschien nog 1 of 2 mensen wel haantje de voorste. En ik dacht, oh, maar dat is leuk, dat kan ik wel of zo. Dat dacht ik zelf dan. De mooie dingen, de slechte dingen, ouder worden. Ja, een beetje het cliché, maar ik denk wel dat dat uiteindelijk is waar je over schrijft. Als je het hebt over het schrijven. En de inspiratie komt wel echt altijd vanuit de muziek. Dus meestal zit ik dan met Jurjen, die produceert alles. En ik heb wel iets nodig om iets te voelen. En als ik alleen zou schrijven, dan zou ik ook altijd beginnen met misschien een paar akkoorden. En vanuit daar, ja, dan triggert dat iets. En dan denk ik, oh, dit doet iets met me. Ja, ik kwam alleen maar om te dansen. Dansen met jou. Ik kwam alleen maar om te dansen. Ik heb nu dit jaar heel veel opgetreden. Vooral het eind van het jaar hebben we heel veel shows gedaan. En nou, toen was ik wel heel blij dat ik weer gewoon lekker kon maken in de studio en schrijven. Dat is wel waar het begint. Het begint bij goede muziek, denk ik, in de eerste instantie. Maar ik merk ook dat ik optreden wel heel leuk vind en dan vooral het sociale aspect. Dus het is leuk om te zien dat iets wat anders heel erg soms wat apart voelt. Want je hebt wel, ja, je ziet wel cijfertjes staan op Spotify of dat het op de radio kan je zien hoe vaak het wordt afgespeeld. En soms komt er iemand naar je toe die zegt van, oh, dit of dat. Of dat iemand, weet ik veel, de eerste keer dat iemand op een foto wil. Het zijn wel rare momenten en dat is wel leuk, maar ook raar, want dan voelt het opeens wel echt of zo. Luister niet naar jou, de platen staan luid, vilijnen gezeid. Nou, met Jurjen, dat is niet echt een bandlid, we zijn meer een duo, dus hij maakt al de muziek samen met me. Dus die kende ik al heel lang. Dylan, de pianist, die kende ik ook heel lang, vanaf mijn 16e, dus dat was eigenlijk wel heel logisch dat we met z'n drieën ja, dat we dat deden. En op een gegeven moment was het ik, Jurjen en Jelmer, die toen nog eerst piano deed, voordat Dylan dat wou. Waren we gewoon met z'n drieën en toen kwamen er meer boekingen en toen hadden we zoiets van, het zou wel heel vet zijn om met een band en naar Noorderslag te gaan. En toen had Jurjen alles in een band gezeten met dus ook Ivo en Jelmer kon zowel piano als drummen, dus toen hebben we hem gevraagd waar ik mezelf zie, dat weet ik niet, want dat ligt aan heel veel factoren, dus dat vind ik heel moeilijk om daar heel zelfverzekerd een uitspraak over te doen, maar ik denk in ieder geval in de vorm waar ik nu muziek maak nog een plaat, dus een EP en een album maken. Dat is gewoon een doel en dat is een doel dat helemaal aan mijzelf ligt en dat ga ik doen. En voor de rest, ja, gewoon wat wensen qua optredens of plekken om op te treden. Dus dat, ja, er zijn wel bepaalde shows dat ik denk van, oh, dat lijkt me wel heel vet. En een Lowlands lijkt me echt heel vet om nog een keer te doen. Of ja, misschien als je dan realistisch moet denken en wel groot, dan misschien binnen nu en 2 jaar bijvoorbeeld een Paradiso of de Melkweg. Dat zou wel tof zijn. Is het weer goed?